Dit is de trainer, Diego Simeone, intrigerende man, hartstochtelijk leider van Atletico Madrid en hartverwarmend bezig terwijl zijn selectie een koud Eindhoven-stadion betreedt. Zondagavond nog gespeeld en na PSV weer snel het vliegtuig in voor de derby tegen Real. Maar vergis je niet, wat echt belangrijk is, gebeurt in Eindhoven, ook voor Atletico. Mañana tenemos un octavo de final de Champions en un campo complicado y no es momento de hablar de la liga y solo pensar en el partido de mañana. En dat bleek ook tijdens het kwartiertje dat gefilmd mocht worden. Details. Simeone legt een polletje recht. Een moedige ploeg, zo noemde hij PSV even daarvoor tijdens het perspraatje, waar de trainer het niet te moeilijk maakte. Sí, lo más importante para ganar siempre es hacer un gol más que el rival. Eso está claro. Después... Maar ja, goals, gaan we die wel zien? Atemos denkt... 0-0 hè? 0-0. Van niet dus. PSV-trainer Cocu hintte ook al dat 0-0 geen slecht resultaat zou zijn. En wie goed naar Simeone luistert, hoort misschien wel hetzelfde. Y está claro de que mañana va a ser un partido con mucha intensidad, con mucha velocidad, sobre todo en las transiciones de los dos lados. Y bueno, el que logre controlar esa situación del juego saldrá beneficiado. Ojalá podamos llevar el partido hacia el lugar donde nos podemos sentir más cómodos nosotros. Champions League achtste finale, de opening van het tweeluik in Eindhoven, waar de vlaggen klaar liggen om de lucht in te gaan als de trainer het hooghouden heeft afgerond.